Goed nieuws voor de liefhebber van buitensporten. Sinds dit weekend is Venray een nieuwe duurzame trimbaan in natuurgebied Vlakwater Rijker. Het is een baan van 1700 meter in dit geval, met 9 toestellen waarbij je tijdens het hardlopen je hele lichaam kunt trainen. De toestellen zijn gemaakt van duurzame producten en moeten minstens 5 tot 7 jaar meegaan. Het materiaal komt uit het bos zelf. Van de winter is er onderhoud gepleegd in het bos. Daarbij is Amerikaans eiken vrijgekomen en dat hebben wij mogen gebruiken om de toestellen te maken. Dus het past helemaal in de natuur. Samen met de stormbaan en de speeltuin is het ideaal voor een gezinsuitje, maar zeer zeker ook voor liefhebbers van bootcamp, obstacle runs en andere buitensporten. Dave gaat in de toekomst op zijn Facebookpagina oefeningen plaatsen, zodat de trimbaan voor iedereen te gebruiken is. We hebben rekening gehouden met het maken van de toestellen, dat het voor iedereen, in ieder geval voor verschillende niveaus, mogelijk is. Dus van beginner tot vergevorderde. Met de nieuwe trimbaan is het mogelijk om alle spiergroepen en conditie te trainen op het vlak water. De route kan vanaf de paardstal gestart worden. Ja, ook dat.